Vanwaar bisto erin? De ziektocht naar je voorouders die wordt heel makkelijk. Maar wil directeur Bert Loper van Tresor zelfs wel Sanfier in zijn eigen familieskiertnis omspitten. En het was hem hier goeroe Bo de Boer, die steekt de thermometer in de Frieske economie. Goeie, dit is bient op de dag dat er een protestdemonstratie onkondig is in de opvang van vluchtelingen in Ljouwert. Maar je haalt ook een hele hoop mensen naar binnen die misschien verkeerde bedoelingen hebben. En wij hebben zoiets van, zorg ook eerst voor je eigen volk, dat de mensen hier het ook allemaal goed hebben, voordat je ook daadwerkelijk alle anderen kan helpen. Ja, dit is natuurlijk Badskip van de initiatiefnemer van de demonstratie Eigen Volk Eerst demonstratie. Burgemeester Kronen, welkom. En Perelien had ik dat dan zei, Eigen Volk Eerst. Nou, dat voelde daarna een hele massale chinloed voelde er oerhinnen. Ja. Hoe ben jou, Jeroen, dat je dit zei? Nou ja, iedereen heeft in dit land gelukkig het recht op vrije meningsuiting. Ja, maar dus je mag precies. Maar Eigen Volk Eerst. Ja, ik snap heel goed dat we zijn een van de rijkste 4 landen van de wereld. Maar toch is er een verdeling waardoor je zegt, nou, er zijn ook mensen die het slecht hebben. Dus daar moet je voor zorgen. Dat is boodschap 1. Maar boodschap 2 is, er is nu oorlog. Die mensen worden verdreven. Die hebben geen democratie meer. Dus dat mensen zeggen, ik vlucht, zoals wij in de Tweede Wereldoorlog deden. Dat is natuurlijk ook weer logisch. En ik heb liever dat we die mensen dan helpen dan dat ze op straat rondzwerven en ook overlast veroorzaken. Ja, maar in jouw stad, op het moment dat er aan zo'n 600 vluchtelingen komen die jou helpen willen, staan er mensen die zeggen eigen volk eerst. Eigen volk eerst. Ja, dat mogen ze zeggen. Ja, maar doet dat net wat mooier? Had je dat jaren? Nou, ik ben als burgemeester, doet mijn mening niet toe. Ik ben voor vrijheid van meningsuiting. Ik vind democratie nog belangrijker dan wat je zegt. Dat je mag zeggen wat je wil. Er is alleen een grens. Je mag niet oproepen tot haat, tot discriminatie. Oké, maar ik even een rondje om de tafel. Ja? Want ik viel dit misschien samen, maar hoe viel je in dit? Dat je eigen volk is. Hans-Jan Maat in, die wie de eerste die dat zou roepen, volgens mij. Nou ja, ik vind het wel een beetje jammer. Ik redeneer meer vanuit mijn eigen dorp. Ik ben hier in een relatief Lieds dorp. En Akrum in dit geval. Ik denk dat als er plotseling vluchtelingen komen zoeken, dat in Akrum dit, kan ik me net voorstellen dat het gebeuren zou bijvoorbeeld. En Loper, hoe viel jou dat? Nou ja, mijn vak is skiertnis. En als je in die skiertnis doeken, dat is altijd meer referentiepunt, kom je altijd deze uitspraken zien. Maar je weet vervolgens wat er de consequenties van binnen. Dus, wat doe je dan op? Nou, ik ben er altijd wel wat ongereisd over. Van, je maait erop. Dat ben ik helemaal met de burgemeester eens. Vrijheid van meningsuiting. Maar wat dan? Wat voor consequenties worden daaruit lutsen? En daar gaat het altijd verkeerd natuurlijk. Nee, maar daarom is het voor mij ook heel helder. Het is mijn opvatting niet. Maar ik heb er wel voor te staan. Ik ben burgemeester voor iedereen. En mensen die dit zeggen, mogen dat zeggen. En mensen die problemen hebben, neem ik serieus. Daarom ben ik ook blij dat we nu met het kabinet hebben afgesproken dat er meer woningen komen. Zodat niet mensen die al lang op een wachtlijst staan het slachtoffer worden van dat er nu vluchtelingen zijn. Ja, want dat is een maar beetje daar de kern heb ik van liever wat de oplossing van zeggen. beide. Ja, ze zeggen onder andere dat dit ten koste gaat van onze eigen welvaart. Maar ook daar zitten 2 kanten aan. Want de beste Nederlanders hebben al eeuwenlang komen ook uit het buitenland. Over stambomen gesproken. Ja, daar komen we aan nog wel, want we komen eigenlijk al oeral, nou in ieder geval net uit Friesland een heel soort. Maar zullen we even zien wat die mensen, of wat de mensen van deze demonstratie nog meer zeggen, werd ze benauwd verbinden, want dat is het, benauwdend. Er zijn op dit moment ook hele groepen mannen die naar Nederland komen. En er zit ook gewoon heel voorbij. Je ziet het ook op televisie in Duitsland dat er verkrachtingen zijn. Er zijn heel veel massale vechtpartijen. En ik denk dat je af moet vragen of je eigenlijk dat allemaal wel naar Nederland en naar Leeuwarden wil halen. Iedereen hier in Leeuwarden moet zich ook veilig voelen, denk ik. En ik denk ook niet dat dat op het moment het geval is. Waar baseert dat op, dat mensen haar net meer veilig voelen? Dat er ook mensen zijn die het eng vinden om s'avonds, vooral vrouwen, om over straat te lopen. En omdat je niet weet wat voor soort mensen het zijn, wat ze doen. Ze hebben andere normen en waarden als wij hebben. En ik denk dat zij het moeilijk vinden om zich aan onze normen en waarden aan te passen. Ja, dit is benauwdheid uiteindelijk. Hè? Veiligheid, verkrachting wordt neemt, vrouwen die het net meer op straat waren. Heeft ze hier een punt? Nee, er blijkt nu, en ik hoor het ook van burgemeesters waar al langer dit soort centra zijn. En trouwens, vroeger hebben we in Leeuwarden natuurlijk ook een AZC gehad. Er is vaak veel minder overlast dan in horecanacht of dan bij voetbalgeweld. Dus het is helemaal niet een speciale doelgroep waar extra gevaar per definitie uit voortkomt. Tegelijkertijd, die mensen krijgen natuurlijk ook meteen te horen wat ze hier de wet en regelgeving moeten zich hier aan de regels houden. Krijgen ook dezelfde straf als andere mensen dan wanneer ze hier over de schreef gaan.
We hebben ook afspraken natuurlijk met de COA. Dat mensen die zich overschreven gaan, krijgen zelfs niet eens een verblijfsvergunning. Is dat gebeurd in die werd nou knokpartij in West hebben in die asielziekencentra? Weet jou dat? Die mensen nou eruit zetten binnen? Of? Nou, als er echt reden voor is, dan worden mensen of overgeplaatst of krijgen ze andere sancties. Maar weet je of dat gebeurd is al? Nauwelijks. En het enige wat je merkt is dat natuurlijk onrust buiten de poort is vaak veel groter dan wat er daar binnen gebeurt. Ja. Maar nogmaals, dat doet er niet toe. Want als mensen een fout maken en wel vechtpartij hebben, dan worden ze ook aangepakt. Ja. En dat is ook goed. En dat doen we ook met voetbalhooligans, dat doen we met iedereen. Maar nou begreep ik wel dat een van de maatregels is dat je in dat gebied om het WTC hinnen de lampen langer onlitten. Nee, dat is omgekeerd. Wij voeren in heel de gemeente beleid van energiebesparing. Ja. Dus in een aantal wijken wordt gezegd, zullen we eens een aantal straatlantaarns uitdoen? Dat zouden we hier ook gaan doen. Maar we hebben nu gezegd, laten we dat experiment even niet doen voor Kerstmis, maar daarna. Okay. Maar het is niet zo dat we extra licht gaan aandoen. Maar dat doe je net omdat vooral dan makkelijker de bedel fietsen. Nee, misschien? Of? Het is ook raar op het moment dat mensen het gevoel hebben, misschien doet het ertoe. En we doen die testen om te kijken, waar wordt het, even los van asielzoekers, waar wordt het te donker? Want dan kan ik mondje niet meer uitlaten. Dat kan maar gebeuren. Maar dit is eigenlijk misschien wel een mooi bod. Even onder de buurt. Van nou, dan die lampjes nog wat langer. Nee, er is geen sprake van. Het verzoek kwam uit de buurt. Mensen zeiden tegen mij, goh, jullie gaan net een experiment doen. Doe dat nu even niet. Nou, dat vind ik helemaal prima. Oké, helder. Ik wil het even met jou hebben over de discussie waar men weer praten voeren. Je zegt dat het verhut. Viel jou dat er meer een twaspalt is tussen de mensen die nou wil waren te zeggen. Ik wil ze net. Ik vind het eng. En de mensen die zeggen, lid ze maar komen. Nou, aan de ene kant, het probleem wat we nu hebben is nog veel kleiner dan we in de 90 jaar hebben gehad. Toen hadden we veel meer vluchtelingen uit allerlei delen van de wereld dan we nu hebben. Toen hebben we het ook opgelost, terwijl er ook toen heftige dingen gebeurden. En toen hadden we minder voorzieningen. We weten niet hoe lang het doorgaat. Maar ik snap aan de andere kant heel goed dat mensen zeggen, ja, maar we willen ook geen herhaling van wat is fout gegaan. Dus daarom zijn we er nu ook beter op voorbereid. Moeten we ook nu al denken, als mensen hier blijven, zorg dan nu alvast voor huisvesting. Die moet over 1-2 jaar klaar zijn. Zorg nu al voor integratie, taal, hoe gaan mensen met elkaar om. Dus ik vind het juist ook wel weer winst dat er ook heel veel mensen nu veel meer dan vroeger ook zeggen, we gaan het aanpakken. Het kabinet doet dat nu ook. Dus het zal nooit genoeg zijn, maar we zijn er nu wel op voorbereid. Je vindt het eigenlijk wel goed dat mensen nog wat meer zien hoe het komen te staan? Dat de mensen de chinstanders... Nou, ik vind in ieder geval de winst op zo'n 90 jaar is toen durfden mensen en mochten ze niks zeggen, want dan deugde je niet. Ik zeg tegen mensen, racist misschien. Ik zeg mensen, als jij wil helpen als vrijwilliger is het prima, maar als een ander geen tijd heeft of geen zin of er niks van voelt, is het ook niet erg. Hè? Als maar genoeg mensen zeggen ik help, dan is het ook niet erg als een paar mensen zeggen ik doe niet mee. Nee. Dus dat moet je open kunnen zeggen. Alleen de grens ligt, geen haat zaaien, geen geweld. Nee. En dat is natuurlijk onaanvaardbaar, dat een groepje raddraaiers uit Montfort in Woerden rellen is gaan trappen, terwijl ze er niks mee te maken hebben. En met bivakmutsen op. Overigens, dat gebeurt hier ook. Als mensen hier op sites oproepen tot haat, en dat is al gebeurd, dan gaat de politie naar die mensen toe, thuis. Dat is in Leeuwarden gebeurd? Dat is al in Leeuwarden gebeurd de laatste dagen. En dan krijgen die mensen horen, dit mag je niet doen, haal het van die site af. Maar dus hoeveel mensen is dat gebeurd? Nou, enkelingen. Maar ik zeg het hier graag, want mensen moeten niet denken dat je op internet alles mag doen. Wat je op straat niet mag roepen, mag je ook niet op internet roepen. En dat het nou aan ze nu te horen is, dat is een jongen die zei, ik ben vredelievend, ik wil eigenlijk alleen nog maar een WhatsApp uitbrengen. Maar er komen hooligans van wat voor voetbalclub of waar dan ook wij, die komen om toch rotzooi te schoppen. Daarom praten we altijd met mensen die een demonstratie willen houden, van wie verwacht je dat er komen. En zijn maar dat weet is die jongen net. Nee, maar daarom praten we met hem. Dat zal tenminste gebeuren als hij een demonstratie aanvraagt. Dan gaan we met hem praten, waar wil je het, hoe laat wil je het, wat voor mensen verwacht je dat er komen. En dat hebben we wel meegemaakt, ook vorig jaar nog wel bij andere demonstraties. Als mensen dan zeggen, er komt verkeerd volk, dan wil ik die hele demonstratie zelf niet meer organiseren. Dan mag het mijn verantwoordelijkheid niet meer zijn. En dan look jou, maar kun je de stekker direct uit loeken? Uiteindelijk kan ik tot een minuut voor een demonstratie zeggen, het gaat niet door. Want dat is mijn verantwoordelijkheid. Openbaar orde en veiligheid zijn altijd mijn verantwoordelijkheid. Want dan wil ik ook ronden, maar hoe zoen je het vinden op het moment dat je zei, nou, we doen de ere met Iepen als Leeuwarden komt binnen en er zit... Nou, 50 meter verderop staan mensen op te roepen van ga weg en we willen je... Dan vind ik dat niet leuk, maar aan de andere kant, deze mensen komen uit een gebied waar oorlog is, waar geen democratie is. Snap ik. Dus die mensen, die snappen ook wel dat dit gebeurt. En ik heb liever dat meer mensen laten zien, ze zijn welkom, dan niet. Maar zolang een demonstratie netjes is, hoort dat juist bij onze rechtsstaat en daarom komen ze ook hier. Oké, we wachten het af. In ieder geval bedankt voor je uitleg. Ja. Aanstaan dan praten we weer verder en dan zeggen we een reportage over Frieske woorden die net een soort meer broekt worden. Ja, en dat bedoels. En daar werken wij om mooi. En Joost zeggen aanstaan wat voor woord dat is. Nou is het tijd voor uw economische rubriek en ik denk ook dat de burgemeester er een heel soort on heeft, want die is ook heel erg fan van Green, de thermometer.
De Nederlandse economie loopt on, maar geldt het ook in uw provincie met boeren, bouwvakkers en lietse ondernemers. We steken dit keer de economische thermometer in de sector dwarsemiet. Ja, dwarsemiet. We hier altijd al de thermometer en dan dienen we het een globaal verhaal. Nu steken we in 4 sectoren om de beurt de thermometer erin om toch wat een specifieke beeld te krijgen. En we doen nou dwarsemiet. Maar de man die het op nummer 26 in deze verkiezing van de duurzame 100 van de Trouw. Boven de Boer, energiecoördinator van de gemeente Ljouwert, provincie, maar eigenlijk spin in het web, energiegoeroe. En een Sajan Heel, zeg ik. Ja. En wils we hier een man aan tafel heeft die er alles aan doet. Ik weet niet hoe het maar de heel open zit, maar een Sajan Heel, hoe komt dat cijfer bij? Nou, dat cijfer komt omdat we het een beetje hoe de wenningbouw Joert. En in de wenningbouw is er nog een hele oorlog op dit gebied te winnen. En er zijn nou wel mensen dwanden die willen hun huis energie-neutraal maken. En die zijn er ook heel succesvol in, maar het zijn er nog een heel liets beetje. En er komen er steeds meer. En dat is het nieuwsgierige. Dus als ik hier hoe een ier maar west zit, dan is het alweer een heel ongetal. Is dat nog zo'n heel? Dan zou het wel eens een zo'n heel. Dat gaat nou heel snel. Daarom is het zo'n mooi moment om het erover te hebben. Ja, maar ik heb begrepen dat er nou een soort van hype is van mensen die het volslaan eigenlijk van het net af willen. Hoe zit dat? Ja, dat komt omdat steeds meer mensen die willen de energie net meer van de grote energiebedrijven hebben. Want die zitten net meer in Nederland en ze weten net meer wat ze krijgen. Wat is groene stroom, dus die willen het zelf regelen. Maar er zit ook een financieel aspect aan. Want de energierekening van de meeste huizen is om en nabij de €2000 per jaar. Ja. Dus over een periode van 20 jaar is dat €40.000. Dus dat gooit ook gewoon eigenlijk over de hagen heen. En dat gaat ergens heen waarvan als je geen idee hebt wat er ik vind het lekker warm, ik kan lekker eten sieren. Nou ja, daar kist tevreden mee wezen. Maar als je het zelf regelen kist en dan kist in eigen huis energie neutraal maakt. En dat is een droom van een hele grote mensen. Dan besparen ze elke keer een protte yield. Zonnepaneel is een goed voorbeeld. Maar neem eens even een sommetje. Hoeveel yield zou ik nodig hebben in mijn huis? Hier een 80 huis. Om helemaal energie-neutraal te worden. Dat is Friesland, dus zit wel een heel groot huis uit, denk ik. Dus dat valt wel wat tijd. Nee, maar gemiddeld zal dat in de buurt wezen van de €20.000-24.000. Dan heeft er in een huis op dit stuit energie-neutraal. Dan moet je goede hulp hebben en dat moet een beetje simpel wezen. Maar dat hangt heel erg af van de specifieke situatie van die huis. Maar dus als €24.000 heb ik nodig. Ja, dat heeft ongeveer nodig. Dus als je dat omrekent, dan bespaar je €2.000 per jaar. Dan betekent dat dus dat het binnen 15 jaar weer verzinnen heeft. En dus, zoals ze nou, als ik dan nog 15 jaar wenning blauw en de meeste mensen blauwen toch wel 15 jaar in hun huis wenning, dan is dat net een handige investering. En dat doe ik thuis bijvoorbeeld Ik ben daar ook mee bezig, ik ben hartstikke energie-neutraal. En op dit stuit heb ik dat ongeveer €15.000 kosten. Ik met het laatste stukje nog, dat is vaak het juiste. Vorige week heb ik nog een zinnenboiler geïnstalleerd. Nou, plotseling douche ik mijn wetten van de zinnen. Zelfs met deze tijd, de winter ook nog. Dus het is een leuk speeltje. Maar wanneer heeft het eruit? Wanneer heb ik het eruit? Ja, ik zou rekenen niet natuurlijk net. Want ik doe die investeringen een per jaar. Dus het ene doe ik dit en dan doe ik weer dat. En ik heb een houtkachel, ik heb zonnepanelen. Maar de zonnepanelen is denk ik wel een handige rekensom. Want als je die stroomrekening bestuurt, de meeste mensen betalen je €1.000 per jaar aan stroom. Nou, als dat 20 jaar doet, dan is €20.000 gewoon kwijt. Als je investeert in zonnepanelen, dan kost je dat €4.000 en dan heeft je een energierekening op stroomgebied van €0. Ja. Dus dat heeft die seizoen hier heeft dat weer rondverzinnen. En dan heeft je de laatste 13 jaar gratis stroom. Dus dat is een simpele rekensom, maar dat geldt het voor alle maatregelen. Maar het kind is nog extremer en de hype is dus dat mensen nou heel dal van het net al komen willen. Wij zochten even een man op die dat doet in Tjom. Ik ben Wim Terpstra, ben je in Tjom. En we zijn druk bezig om onafhankelijkheid van energiebedrijven te creëren. We hebben op dak zinnencollectoren daarlijn. Dat zijn die onderste platen en de boppen de zinnencollectoren voor warm water. Dus zinnenstroompaneelen en zinnencollectoren voor warm water. Je hebt 2 boilers te staan en daar wordt de verwarming dan warm maken. Het is een houtgestookt fornuis en hier stoken we dan het eten maar warm. En dan hype wil ik dat nemen, jij er een trend. Hè? Alles komt van de grote bedrijven naar en dat wil we eigenlijk net meer. Hè? Dat gaat naar aandeelhouders staat, het gaat al hier omheen en wil juist van onderop houden. Wij het je niet en haal maar op maar die grote dingen al hier. Voor het douchen broeken we een douche-WTW. Die zorgt ervoor dat je 50% op elke douchebeurt bespaart.
Dan moet ik uiteindelijk het energiebedrijf aanbellen van jongens, het hoeft niet meer. Wij redden het zelf wel. En dan maar accutechnologie. Nou, of dat slagen, dat is nog net bekend, maar dat is het experiment. Ja. En waarom doe je dat? Omdat ik dat als voorbeeld wil zien laten dat het kan. We hebben er altijd door, hè, maar dat ik vaak net. Ik wil gewoon zien laten, het kan. Als je het wil, kan het. We zijn eigenlijk al slaaf van de maatschappij. We matten dit en we matten dat, omdat we vinden dat. Nou, daar ben ik het niet aan. De ambitie dat het eten heeft en dat is gelukkig best. Nou, dat probeer ik hier deel te zetten. Ja. Ja, hoeveel binnen nou versukken? Het klinkt wat oneerbiedig, maar versukken mensen dit is Wim Terpstra, die komt uit Tjum, die is er professioneel mee bezig. Dus dit is net een gemiddeld voorbeeld, maar wel een heel goed voorbeeld. Maar er binnen er volle meer. Ik ken er zeker wel 50 die er op deze manier mee bezig zijn. Sommigen binnen al clear. En dat is een trend ontwikkeld. Want ze zorgen bij elkaar. Ze kennen elkaar. Via internet is dat een heel bekend. En ze zetten filmpjes op YouTube bijvoorbeeld. Hoe heb ik dat dien? Wij als oerhiet stiep je dit soort processen graag. Want we hebben altijd goede voorbeelden nodig. Om oren weer te stimuleren omdat het wel. Ja. Een punt waar Van Stooshuis van ja, daarom is het net een zoon. Is het te krijgen mij, als je die vraag hebt van ik heb €20.000, waar helpt mij? Dan is het nog te versnipperd. Kun je uitlezen wat er nou verbeterd onwerk in? Nou, het versnipperen zit hem in het feit dat je een huis hebben, dat moet geïsoleerd worden en er moet techniek in. Dus dan heeft al met 2 partijen te krijgen, een bouwbedrijf en een installateur bijvoorbeeld. En die werken vroeger weinig samen. Hier wie de baas in de oren moest wel wat horen saai. Maar nu komt er een tijd, en dat gaat vrij snel, dat die bouwbedrijven en die installateurs die gaan gearwerken en die huren een energiespecialist in. Dus dan komt er een man of vrouw bij over de vlier. En die gaat daar uitlezen wat voor die het beste is. En dan krijg je een geïntegreerd antwoord wat volle goedkoper is. Maar ik volle handiger en wat beter bij die post. Want dus dat is voor mij hier een pong meelt. Ja. Alsjeblieft. En hoe dan hier, dan is het klaar. Ja, die bedrijven, dat klopt. Die binnen er nou al, maar die komen er steeds meer. En dat er binnen in Friesland al lietse draaien 100.000 huizen. Dus stel als zo 1000 huizen per jaar dwarshoest, dan ben je al 300 hier bezig met voor te krijgen. Dan kun je je voorstellen hoeveel werk dat eigenlijk wel net is. Want het is puur bouwwerk en het is installatiewerk, het is rekkenwerk. En dat yield, wat helemaal gemoeid is, dat bloot dan in die provincie. En dat is het meest interessante eigenlijk. Want als je in Ljouwert juist, er zijn 50.000 huizen in Ljouwert. En die betaal je al hier 50.000 per jaar €20.000. Dat is 100 miljoen per jaar wat er betalen wordt onder de energierekening. En als dat 20 jaar doet, is het 12 miljard. Dus als we niks doen, betalen we 12 miljard aan energie, aan fossiele energie. Nou, en nou juist dat mensen daar een beetje boos van worden. Ja. En in de dorpen in Friesland ontstaan alle energiecoöperaties. We hebben er in Friesland nu al 80. Jong ik ben een Gautum bijvoorbeeld, om daar te praten. Gautum wil ik een energiecoöperatie. Ja. En die mensen die in het bestuur zitten, die willen hun bewoners van het dorp helpen om dit te doen. Dus het gaat als nergens zo snel als in Friesland. Ja. Nou, dan zal het cijfer onpast worden, want hoeveel jouw maand dan zorg ik die weer? Ik kom hier graag weer en dan stek ik de thermometer er weer in. Oké, bedankt wel. Ja, wij zullen even een de Praat Fries campagne hebben. Want die wil Oude Vergeten Frieske winnen naar je kans, Jan. Nou, dat doen wij. Je bent natuurlijk altijd graag om mij. Nou, goeie. Hoi. Mag ik wel even wat vragen? Ja. Zo, joh. De Treemter, is die hier ergens in de buurt? De Treemter? Ja. Nee, hier is geen Treemter. Nee? Nee. Nee, ik zou het niet weten. Treemter? Nee, geen Treemter. De Tiesker bedoel je misschien? Nee, maar de Treemter. Wat zo'n Treemter wezen? Ja, gewoon de Treemter in de buurt. Oh zo, de Treemter, dat is een door een gebouw. Dat is de Treemter, ja. Een cultureel gebouw, zo'n sporthal, wat is het? Het is echt een gebouw in grauw. Maar een Treemter is een meerskipsromte. Een conversatiezaal. Voetje, en we zitten in een Hollandse herder. Zo'n Friestalige, ruwherige Hollandse herder. Je versteert het net, of? Ja, hij versteekt Fries goed, hij versteekt geen Hollands. Hij versteekt geen Hollands, nee. Ja, de Treemter, ik denk dan onder Scomparty, maar dat zullen we mij lezen. Ja, van waar bist u erin? Dat is toch wel een van de belangrijkste vragen die het Friesen onder koor stellen. Nou, op de vernijde website allefriesen.nl is die ziektocht naar je wortels heel wat makkelijker worden. En sneu een keer mensen daar helemaal losgaan bij jou interessor. Bedlopen, welkom.
Ja, wat is dat toch van uw Friesen? Dat we altijd op ziek binnen naar uw wattels. En dat we weten wel van waar bist erin? Ja, dat heb ik zelf. Ik ken net noffelijk maar in je praten dat ik eerst net weet waar erbij kom. Dat mag je gewoon weten, ja. Maar het is natuurlijk een heel universeel gegeven eigenlijk dat mensen op ziek binnen naar haar roots, naar haar varouden. En de kerst eigenlijk zeggen, nou, vroeger dienen we dat in het kerken, in orencontinenten dienen ze dat in orenrituelen. Maar ja, hier in het westen ben we de kerken natuurlijk wat kwijtrekken. En de sjost eigenlijk dat mensen nou via genealogisch onderzoek, familieonderzoek, toch proberen om die band met die varouden, het respect voor die varouden, weer te herstellen. Ja. Dus Paul Scheffer, de essayist van NRC-imperialien, die zei van, god, dat is toch de belangrijkste reden waarom wij op ziek binnen naar die varouden. Het gaat om respect, wat we alle eeuwen hebben van die. En witte willen dus weet je waar komen. Ja. Kind dat sneuren, gaat dat los in, maar die vernijde website, daar kun je heel makkelijk ziekje. Dat hebben wij echt dien. Van een heel soort omroepers en een meewerker van jou bij Tresor, die is daar helemaal gek op. Die heeft hem helemaal uitleefd. Zullen we even zien hoe die dat dien heeft? Ziet zich eens, jij bent een man die het alle dagen, je zit te sneupen in die stambeam van Friesen. Je gaat heel eind waarom. En ik ben wel benieuwd. Van waar ben ik erin? Jij bent een van Karel de Grote. Wie? Van Karel de Grote, keizerlijke bloeden. Zullen we zien hoe je dat uitzocht, hè? Ja, doe even. Dan zoek je dus op alle Friesen. Dan ga je zoeken naar de naam. Dus ik moet weten wie de grootouders zijn. En die vind ik in de krant. Oké, en waar ben je dat? Je verre voorouders zijn Siebrandus Loosma en Bijsketjeerts. Dan zoeken we dat even op. En nu zie je hier het huwelijk van Siebrandus Loosma en Bijsketjeerts. En dan staan meteen de ouders erbij. Dus niet Loosma, kom ik Karel de Grote uit, maar een van die andere voorouders. Ik ga terug naar Andries van Hoek. Die kwam hier in Leeuwarden vanuit Den Haag. En die is van adellijke komaf. Ik ben koninklijk. Heel leuk toch? Ja. Heb ik altijd al een beetje gevield. Jo, heb ik nog van orencollega's? Ja. Dat die, hè? Ja. Van orencollega's van de Bient redactie van Omroep Friesland. Van al die bekende collega's. Zullen we die zijn verrassen? Lijkt me hartstikke leuk toe. Oké, zullen we dat dan? Ja. Johannes Dijkstra, Roelof Hoekstra, Zakenpotten, Arp Hiemstra, Albert Kaatsers, Harme Wijster, Zakenzaakster. Turno Skurer. Oké. Weet je wat het is? Ja, wel eens een keertje. Ja. Maar de helft van de mensen, dat zei me niks. Van wie denkt dat ik afstam? Zeg het maar even. Sunny Boy? Karel de Grote. Allee. En Duitse Kroes. Dat meen je net. Ja. Duitse Kroes? Ja. Dat zei ik altijd al. Kaatsers of Scootsezielers? Maar die Ik stappen het heb altijd ik nog ook al zijn, ik ben scootjesieler, hè? Hey. Heel erg in relatie met andere omroepers, met sporters, niks. Gelukkig. Je bent een uniek Gelukkig. mens. Gelukkig maar. Dat is een hele opluchting. Maar niks met Karel de Groot, hè? Nee, dat is uniek. Dat blijft dat is uniek, hè? Kun je dat nog één keer zeggen? Nou, missie slagen, denk ik. Ja, de missie is helemaal geklaard. Ik ben hier heel blij mee. Ja, dat schiet bijzonder te wezen. Maar wat leuk, we hebben er een heel soort wil omhoorn. En just die nog even trotsneupen. Maar die ziektocht van naar je roots, dat gaat toch volle verder in. Daar zit nog wel een hele diepe laag in. Psychisch in de psychotherapie. Dat denk ik wel. In Nederland is dat net zo sterk, maar in Frankrijk bijvoorbeeld is de psychogenealogie een heel professionele richting in de psychotherapie. En het toch blijken dat mensen vaak toch haren varouden hinnematten om een waai te vinden voor haar zelf in het leven. Want er binnen hele aparte casussen besprutsen, er zijn bekende voorbeelden. Dochters die nooit ouder worden als de mem, generaties lang. Jongens die het altijd zakje voor hetzelfde examen als heid, als paken, als oerpaken enzovoort hinnen. En dat wordt verklaren, ik maar wat ik lezen heb, uit een soort onbewuste loyaliteit in de familie. Ja? Dus dat zit heel diep, dat wordt jong in de genen. En ja, van protemeesken is toch het onderzoek daarna om te weten van hoe zit dat bij mij, is een manier om mij het eigen leven bij verder te kennen. Ja, dus dat hier echt diep. Zou het bij Kronen zo wezen dat hij uit een geslacht van bestuurders komt? Regenten misschien? Weet je dat? Nou, ik weet, een oud oom heeft een keer uitgezocht. We komen uit ongeveer 1300 zelfs. Maar helemaal uit de buurt van Polen. Oh. Dus we zijn een van die trekkersfamilies geweest. Ambachtslieden, handelaren. En die kwamen hier binnen. Via Groningen naar Zaandam. Ja. Ik kwam in Dordrecht terecht. En nu ben ik op de weg terug, hè? Ja, zo gaat het ook. De boer? Ja, dat ken het hoor. Dat zal wel een arbeider geweest zijn. Mijn mem die zei altijd dat ik oud stam, want die weet iets meer van de familie. Dat is wel eens wat net helemaal goed gongens is maar. Een beetje wat vreemd spul. Oh. Dat ik oud stam van een oud minister-president. Okay. Ik werk de naam nou even net van bedenken ken, maar
Ik kan me daar wel iets bij voorstellen, want ik wil zelf minister-president worden uiteraard. Maar heren, dit is in ieder geval een genoeg voer om even nu trots te praten. En op de ziekje, allefriesen.nl. Jan, moet je nog even zeggen, wanneer begint het sneeuwen? En Allefriesen.nl is nou toegankelijk. En sneeuwen, dan is de Friese genealogische dij in Tresor, waar elke niet welkom is. Ken ik op de website even een informatieziekje. Dus mijn stands, lezings enzovoort heen. Ja. Dus dat is al hier toegankelijk. Nou. Bedankt in ieder geval voor het verhaal. Ik denk dat soort mensen natuurlijk even ziekje. Heren, een mooie joen verder nog. En succes met alles wat je hem door dit weer bent. Voor Joen. En ik wens jou ook nog een hele mooie joen verder. Pas op de mond zitten. Oh, ik zie het even op. Morning Beant, Voetbal International Erwin Zwart. Wint Nederland al goud op het WK? Nou, die ene van het Ienomers. Oh, die van de... Oké.